Bekende Limburgers voor Goede Doel op de dansvloer en opening Center Court Brightlands Gemmelot. Ja, hier in de zaal achter me is een dansavond, maar niet zomaar een dansavond. Het is en voor het goede doel, maar vooral met heel veel bekende Limburgers op de dansvloer. De zogeheten Dance Battle in de Gala on Tour werd gehouden in het Van der Valk Hotel in Maastricht en werd georganiseerd door de Rotary Clubs. De opbrengst vanavond gaat naar het Alzheimer Onderzoeksfonds Limburg. Welke dans was het? Officieel is het een Roomba, dus ik weet niet of iedereen... Maar de melodie was in ieder geval een Roomba. En de Maastrichtse variant? Was het een Maastrichtse variant? Ja, de Viva Theo variant. Ja, daarom. Dus, welke dansen beheerst u nog meer? beheersen geen enkele. Maar, die u wel eens beoefent? Ja, nee, wij doen natuurlijk gewoon de normale klassieke repertoire van de dansles, dat kan ook. Maar nee, ik moet zeggen, dit was wel bijzonder. Ja. Komt het er nog wel eens van of alleen op zo'n speciale avond? Er zijn eigenlijk maar 2, 3 gelegenheden per jaar dat je kunt dansen volgens mij, nog in de echte leven. Dus nee, ik wil zeggen, dit is wel heel bijzonder om dit te mogen doen. Maar het is ook voor het goede doel, dus dat is het beste. Wat is nu lastiger? Het zingen of het dansen? Ja, laat me maar zingen. Ja? Ik vond het wel ontzettend leuk om met te doen. Maar ik word echt wel zenuwachtig voor. Dus ja. Een beetje nerveus? Nou, niet een beetje. Erg nerveus. I want to be a part of it. New York. Als kunstenares, maar dit is het andere geheime wapen. Nou ja, ik wist niet dat ik het in me had, maar door Chris en met Bernhard te dansen, in het begin had ik wel zoiets van, oh spannend. Maar ja, met zoveel oefenen en ja, je doet het voor het goede doel, dan denk je toch ook, maar het is goed gegaan toch? Wat was het voor dans? Samba. En dadelijk hebben we de rock'n'roll. Ja, op de dansvloer dacht ik van, die doet dat als professie, maar... Ja, dat snap ik. Ja, want maar, vaak dansen? Ja, ik ben toch eigenlijk wel uit mijn comfortzone hoor, want in mijn dagelijks leven ben ik wetenschapper, dus dat is toch wel wat anders. Maar dat was niet te zien, althans... Nou, dank u zeer. Ja, vaak geoefend? Ja, we hebben ons best wel gedaan, maar de competitie is heel sterk moet ik zeggen. Dus ik vrees voor ons. Ja? Je denkt niet dat je de hoofdprijs gaat winnen? Ja, ik win sowieso de hoofdprijs, want het geld wat vandaag wordt opgehaald wordt besteed aan onderzoek naar Alzheimer en dat is natuurlijk heel belangrijk. Er komen steeds meer mensen met dementie, ook in Limburg, vooral in Limburg. Meer dan de rest van het land? Ja, de vergrijzing in Limburg is groot. Dus wat wij willen doen is met dit geld ook zorgen dat er minder mensen met dementie komen. We hopen dat met onderzoek hiernaar 1 op de 3 mensen met dementie kan worden voorkomen. Dus dat zou heel mooi zijn en heel belangrijk. Ja.
Als je nou veel danst, heb je dan misschien minder kans op Alzheimer? Ja, dat zegt u wel heel goed. Eigenlijk het beste wat je kan doen is dansen. Omdat bewegen en sociale contacten hele belangrijke aspecten zijn die dementie kunnen voorkomen. Had ik misschien toch mee moeten doen? Eigenlijk had u mee moeten doen, ja. Eerste prijs. Wie van deze twee koppels gaat dat worden? De verrassing Erik en Sylvie! Bravo! Volgens mij lag de overwinning uiteindelijk aan die Spaanse dans, denk je? Ik denk het wel. Ik denk dat de passie en de verleiding de jury en ook de gasten over de streep hebben getrokken om voor ons te stemmen. Want jullie keken alle twee als echte Spanjaarden. Het is een vurige dans en met een vurige partner kan je niet anders dan dit. En we zijn ook iedereen dankbaar. Dus het is een ontzettend leuk initiatief. Dus we gaan de vloer op. Ja, ik hoorde iedereen nog zeggen, en u ook, van er is zoveel ondernemersgeest en innovatieve ambitie. Dan zou je bijna zeggen, van dan hoeft de provincie eigenlijk niet meer mee te doen. Dan gebeurt alles al vanzelf. Nou, we blijven toch wel nodig. Het is ook gezegd, we moeten toch in de eeuwigheid dit blijven ondersteunen. Want ik denk dat we goud in handen hebben. Wat mij heel erg goed deed, dat er heel veel jonge mensen hier een toekomst vinden. Die willen studeren, die willen werken. Ja, dat is gewoon goed voor Limburg. En wat heeft het tot nu toe opgeleverd? U zag de cijfers, hè? We zaten in 2012 echt op een dieptepunt met veel werkelozen, economische daling. En nu zijn we de snelste groeier van heel Nederland. Dat is natuurlijk geweldig goed nieuws. Ja, u had het al over trots, et cetera. Dat kan ik me ook voorstellen. Hè? In uw gemeente, het is alleen nog moeilijk om de inwoners dat uit te leggen. Omdat dit mooie gebouw, dat staat midden op een fabrieksterrein. Daar kom je niet als inwoner van Sittard-Geleen elke dag langs, zeg maar. Nee, ik heb zojuist aan Bert Kip, de CEO, dus een man uit Limburg, ook gevraagd, uitgedaagd. Dat moeten we samen doen. Om eens datgene wat hier gebeurde en waar we echt trots op mogen zijn, waar we echt in Nederland een geweldige slag mee kunnen slaan. Samen uiteraard met wat er in Born, in Holtum gebeurt rond Netcar. We hebben echt de twee, in onze gemeentegrens hebben we echt de twee smaakmakers voor de aankomende jaren. En die ook daadwerkelijk de economie van Limburg zullen gaan bepalen. En die zitten in Geleen en in de noordkant van onze gemeente in Born. En de bedoeling is dat er allerlei hele knappe koppen vanuit heel de wereld hier naartoe komen uiteindelijk. Hè? Niet alleen uit Limburg of uit Nederland. Zeker. Talent is voor een campus, is voor bedrijven ongelooflijk belangrijk. En talent, dat moet je aantrekken. Daar moet je een omgeving voor creëren waar talent wil zitten. En dat is wat we hier doen. We trekken talent aan van heel veel verschillende nationaliteiten. Nu al? Nu al. Als je bijvoorbeeld de bachelor aan de Universiteit van Maastricht bekijkt, 80% komt van buiten de landsgrenzen en komt hier studeren. En de uitdaging is natuurlijk om ze hier ook een toekomst te geven. Samen met de mensen uit de regio, van allerlei opleidingsniveaus. Want talent is niet alleen universitair talent, is ook hbo-talent, is ook mbo-talent. En al die mensen zijn nodig om die kenniseconomie te laten ontwikkelen. Kennis omzetten in waarde, in maakindustrie, in services. En dat vormt de basis van de regionale economie. En daarom gaat het ook iedereen in deze regio aan. Het gaat over de toekomst van onze kinderen en dienkinderen.
SEBIC heeft aangekondigd dat ze een proeffabriek voor kunststoffen hier op deze campus gaat bouwen. En dat proces is aan de volle gang en dat moet volgend jaar in bedrijf komen en dat zijn weer nieuwe banen. En DSM heeft aangekondigd dat ze een nieuw procedé voor het maken van recyclebaar tapijt ook hier gaan lanceren. Dus 2 belangrijke ontwikkelingen voor de groei van deze campus. Ik vond het wel grappig, want een lid van de raad van bestuur van DSM die kondigde dat inderdaad aan. En die zei erbij dat het ook een belangrijke focus voor DSM is, zeg maar, de hele klimaatverandering die er nu speelt. Maar nou meen ik toch dat de nieuw gekozen president van Amerika die zegt dat er helemaal geen klimaatverandering aan de hand is. Het is iets bedacht door de Chinezen. Interessante visie. Maar er is ontzettend veel bewijs dat het wel het geval is. En het is ook ontzettend belangrijk om daaraan te werken. En dat doen we hier. Maar daarnaast zijn er ook enorme veranderingen in de hele energiewereld op tilt. Kijk bijvoorbeeld naar zonne- en naar windenergie, die goedkoper zullen worden dan fossiel. Dus er ontstaat ook een hele nieuwe drijfveer, naast natuurlijk het duurzame, maar ook een economische drijfveer om een transitie in te gaan. En ook daar moeten we heel alert op zijn. En dat zijn we ook op deze campus. We scannen steeds in de buitenwereld dat wat er gebeurt, de ontwikkelingen. En proberen daarop te anticiperen met de keuzes die wij maken. Is misschien een idee dat meneer Trump op korte termijn eens hier op bezoek komt dan? Hij is van harte uitgenodigd.